3, 2, 1, go! Om 11:00 zet de race van de morgen uiteen. En daarna een uur lang in blokken van 10 boorden. Onder een mooi sintje, haast geen wind en 16 graden kan het net volle beter voor de deelnemers. De meesten hebben er dan ook een soort nocht aan. Ik heb er echt heel veel zin in, ja. We hebben er hartstikke zin in. Ja, we hebben een beste sfeer hier, dus dat is goed. De organisatie van de HT-race beziekt het alle jaren om het spektakel beter en aantrekkelijker te maken. Dit jaar hebben we een soort boorden voor het eerst een GPS-systeem aan boord. Dit jaar is nog een proefjaar. We hebben 80 GPS-trekkers over de sloepen verdeeld. Over de snelle en ook we weten van andere jaar natuurlijk wel een beetje laat binnenkomen. Dus dat we het hele veld een beetje goed kunnen monitoren. En volgend jaar is de bedoeling dat alle 136 sloepen een GPS-trekker meekrijgen. Het evenement smiet altijd weer mooie plaatsjes op. Hielendal bij dit prachtige waar. Maar mooi waar of net, de HT-race bloot een race van bikkels. Je hebt overal last van plekken die je niet had. Waar je spieren had zitten, daar heb je echt wel last van. En je hebt alles je hebt blaren van op je knieën bijna tot op je rug. Dus ja, het is even afzien, maar ja, het is het zeker waard. De vrouwelijksploeg van Mata Hari uit Ljouwert wie als eerste op het eiland. De officiële uitslag wordt morgen bekendmaken.